Groningen en FC Emmen betreden het veld van Stadion de Lange Leegte, waar ruim 4 jaar geleden nog betaald voetbal werd gespeeld door SC Veendam. Nu oefenen, net als 2 jaar geleden, FC Groningen en FC Emmen hier tegen elkaar. Bijna 2500 toeschouwers zien dat FC Groningen in de eerste helft het initiatief neemt en in de 12e minuut op voorsprong komt via een prima schot van aanvoerder Ruben Jensen. FC Groningen speelt met Tom van Weert en Lars Veldwijk voorin en met Django Warmerdam die weer veel opkomt aan de linkerkant. Warmerdam komt met deze voorzet die uitstekend wordt aangenomen door Veldwijk en ook goed wordt afgemaakt. Zo staat het halfweg de eerste helft 2-0 voor FC Groningen en lijkt er geen pijltje aan de lucht voor de FC. Maar dan gebeurt dit in de 34e minuut. Alexander Bannink loopt weg bij Te Wierik. Te Wierik duwt Bannink in de rug. Het is op de rand van het strafschopgebied, maar scheidsrechter Martens twijfelt niet en geeft FC Emmen een penalty. Cas Peters gaat achter de bal staan en benut feilloos de strafschop. FC Emmen krijgt na de aansluitingstreffer meer vertrouwen, valt meer aan en krijgt 2 minuten na de 2-1 opnieuw een penalty. Deze keer is het Warmerdam die Glenn Bijl aantikt en weer is Martens onverbiddelijk. Opnieuw is het Peters die de penalty gaat nemen. En ondanks dat Bejois nu wel naar de goede hoek gaat, is het weer raak. Zo is het bij rust toch wel wat verrassend, 2-2. Na de pauze brengt Joël van Nief snel verandering in die stand en dat doet hij op deze manier. Knappe vrije trap van 1,30 meter ingeschoten. FC Groningen heeft dan inmiddels diverse spelers gewisseld. Zo zijn Idrissi en Mahi in de ploeg gekomen. Dan krijgt Mahi de kans om de 4-2 te maken. Maar daar slaagt hij niet in. De hoekschop die volgt wordt genomen door Rustic. De kopbal is van Van Weert en de redding van Telgekamp. De kansen zijn voor FC Groningen, al zijn het er niet veel omdat FC Emmen goed verdedigt. Hier weer een goede combinatie tussen Idrissi en Van Weert. Maar hier krijgt opnieuw de kans. Maar het is niet de middag van de topscorer van vorig seizoen van FC Groningen. Zo behoudt FC Emmen de kans op een goed resultaat. De ploeg met 8 oudspelers van FC Groningen in de selectie. Een van hen, Bijl, geeft hier een prima paas op Peters. Hij maakt zijn 3e goal van de middag. Dan lijkt de wedstrijd in 3-3 te gaan eindigen. Maar in blessuretijd is er deze uitstekende actie van Mahi. De prima goal van Van Weert. Zo wint FC Groningen op de valreep alsnog met 4-3. Komende woensdag is het volgende duel van FC Groningen. Dan is om 7 uur 's avonds in Haren Real Sociedad de tegenstander.